klasse. En dan hebben we de 5 winnaars. En op de 5e plaats is geworden Ronnie Beukes. En man? Waar is mijn medaille? Van harte gefeliciteerd hoor. Je hebt het heel goed gedaan. Je hebt een diploma verdiend. Mooi. En een prachtig vaart. Op de Olympische Spelen. Hartstikke goed. Gefeliciteerd. Je mag blijven staan. En dan gaan we door naar de 4e plaats. En dat is geworden, alles mijn vriend, Henk Broersen. helemaal goed, je mag aan die kant staan. Nee, je mag hier staan, ja. Hartelijk gefeliciteerd, jongen. Diploma, je was zo net derde. Deze was 1 stapje lager. Maar even zo goed, van harte gefeliciteerd. Goed gedaan. En dan gaan we over naar het podium. En voor de derde plaats is dat geworden Huub Bouwmeester. Van harte gefeliciteerd. Hartstikke goed gespeeld. Daarvoor heb je ook een diploma verdiend. Netjes. En je hebt de bronzen medaille op deze Olympische Spelen. Goud, zilver en brons. Van harte gefeliciteerd. En dan gaan we door naar de 2e plaats. En dat is geworden Benny van Baardwijk. Benny, hartstikke goed jongen. Heel goed gespeeld. Je hebt de 2e plaats meegehaald. Daar heb je het diploma voor. En ik heb een medaille voor je, de zilveren medaille. Deze Special Olympics in Heerenveen. Ik zal hem even goed houden. Iedereen moet hem wel kunnen zien, hè? Ja. Zilver, van harte gefeliciteerd. En dan gaan we over naar de 1e plaats. En dat is geworden Kenneth Bronneberg. Ben je kampioen? Dank u. Beste gedaan. Hartstikke goed. Dank u. Voor jou een heel mooi diploma. En voor jou de gouden medaille op deze Olympische Spelen. Gefeliciteerd, Kenneth. Even lachen voor de foto, jongens. Voor de pers. Kijk maar even naar Jaap, dan moet je heel erg lachen. Ik sta er anders op. Even wachten.